Ondertussen weten jullie al dat Jesse er is, alleen we zijn nu de voorbereiding aan het doen. En we zaten te denken, Dee en ik, hoe kunnen we Jesse er nou verwelkomen hier in deze oude woning? We hebben geen partypoppers meer, hè, weet je? Nee, die zitten allemaal in een nieuwe huis. Yep, dus die kunnen we niet gebruiken, maar wat ik tegenkom daar in de kamer is dit pak. Oh, dit is een naar eng pak. Dit is een pak die je helemaal over je hele lichaam trekt, ook al hier over je hoofd bij je gezicht. Ik hoop dat ik pas in het pak. Jullie ziet echt vies uit. Kom, doe ik je rit. Nee, doe normaal. Hier zit een oog. Nee, dat is mijn wenkbrauw. Nee. En hier zit een oog, oké. Okay. Ja! Dit ziet er fucking eng uit, hè? Het is wel perfect, hè? Oké, andere. Perfect. Prima. Ik weet niet of je dit dicht krijgt. Ik ga het proberen. Dit is zo eng, holy shit. Wel een lekker kontje hierin, hè? Ik hoop dat het lukt. Pas op voor mijn haar. Wow, je trekt me helemaal naar achter. Oh, dit is moeilijk. Ja, dat geloof ik. Ja, dit zit zo strak aan mijn gezicht ook. Holy shit. Maar je laat wel even, ik heb een idee. Geef eens. Kijk, hij heeft nu nog daar een gaatje. Maar ik heb een idee. Met mijn pet op? Ja, dat kan best. Zo. Ja. Is zo goed? Ja, zo is hij goed. Vandoor. Die gaat even Jesse ophalen. Die kon het namelijk niet vinden. Dus die loopt even een stukje daarheen. We weten namelijk waar die staat. In de tussentijd ga ik nu naar boven. En jullie zullen hem wel zien binnenkomen hier. Daarna gaat Dee zeggen dat ik nog in opname ben. Dat heb ik ook net aan de telefoon gezegd tegen Jesse. Ik ben trouwens in opname. Dus ik ga weer even snel verder. Dee komt ze wel even ophalen. Dus hij weet ook dat we in opname zitten. Of dat ik in opname zit. Tenminste, daar gaat hij van uit. Dee die gaat er verder geen drinken aanbieden of wat dan ook. Die zegt gewoon van meteen loop maar mee naar boven. Daar zit Enzo. Die kan je wel even kijken en hopelijk luistert hij dan meteen, gaat hij naar boven en daar sta ik. Let's go. Hij is er, ik heb hem gezien. Hallo, ik ben achter. Laat me naar boven. Yes man! Jezus! Alles! Ik schrok me echt een tering! Oké, thanks! Wow! Goed gedaan, Deetje! Jesser, ik denk dat je de aankomende tijd nog wel van heel veel van mijn kijkers te horen krijgt. Ook als ze je zien op straat van, ah, je bent geprankt door Enzo Knol. Ja, man. En keihard ook gewoon. Ik ga gewoon solo. Maar je ging wel in een soort van, kwaa, kung fu shit. Ja, sorry, ik heb geen gezicht meer, wat zeg je?